Voilà, beste mensen, ik ga nu een bezoekje brengen aan de MT van Hulst. Hier aan de Stationsstraat. Ja, de MT bevindt zich hier in dit winkelcentrum. Voilà, hier de ingang van de MT te Hulst. Men valt hier ook op interessante artikelen. Vers fruitsap kan hier persen. En direct meedoen hier zo in een flesje. Hier ook de tarieven. Heel gezond. Hier ook mooie presentatie van de kazen en zo.
Voilà een korte espresso pauze. Voilà, nu het brood hier. We hebben hier ook Frans brood. Ook mooi gepresenteerd. En hier natuurlijk onze pauzedrank. Zoals gewoonlijk. In Nederland heel populair, de tweede gratis. In vele winkels doen zo stunten. Ja, is goed. Ik heb nou bijna de helft gesnoerd, snap je? Daarom wil ik nu weg. Dus ik heb...
Voilà, tijd voor de kassa. Voilà, dat waren de aankopen een keer bij MT Hulst. Ook een heel vriendelijke winkel. En hier nog een zicht op de ingang van de winkel hier. Dus dat was de MT te Hulst.